Volendam en Cambuur maken er een mooie iepen wedstrijd van. Beide ploegen spelen onvallend. En dit is Jack Tuyp, de gevaarlijke man bij Volendam. Mooi paas op Nick Tol. Het eerste schot van de wedstrijd wordt eenvoudig pakt door Marco Bizot. Van der Heijden naar Turk. Rond te luid bij Bob Schepers aan de linkerkant. Scherpe vastzet en bij de tweede peel zit Melvin de Leeuw met een kopbal. En het is 1-0 voor Cambuur. Na 9 minuten spelen. Het is de eerste officiële goal van Melvin de Leeuw in het shirt van Cambuur. Hij kwam deze simmeroer van RBC, mast even wachten op zijn eerste goal. Hij maakt het hem in Volendam. Gerry Koning. Maar de paas op Ahahoui. Er zit Drost, er zit net goed op te letten. Dus kan Ahahoui verder. In het strafschopgebied, daar zit Jack Tuyp. Ja, om hier rond, maar dat docht Cambuur wel en dan is het 1-1. 2 minuten na de openingstreffer is het alweer gelijk. Voor de wedstrijd werd Tuyp nog in het zintje zetten vanwege zijn 100ste goal voor Volendam. En nu is het dus weer raak. Bakker. De Leeuw draait 100 voet bij Koning. De Leeuw maakt schot, maar de redding van Robin Ruiter. Zak golft het spul heen en weer in de openingsfase. De corner van Bakker. Heese wordt vasthouden en wat docht Blom. De schietsjochter. Hij houdt een pengel van Cambuur. Tuyp houdt Heese vast aan het shirt, maar die gaat wel heel gewillig naar de groen. Bakker is de specialist. Hij scoorde al 2 keer van een halve meter en ook deze gaat er veilig zien. 2-1 voor Cambuur. Kruis maar de goede actie. Gerry Koning van de achterlijn, maar de vastzet. Kopbal van Kramer, maar de redding van Marco Bizot. De keeper van Cambuur houdt de vastsprong vast. Zocht ook oud-Cambuur-trainer Gert Kruis, nu op de bank bij Volendam. Lindenberg, Kramer werkt het van de laan naar de groen. Dan kan er een grote kans komen voor Jack Tuyp. Helemaal vrij, maar hij jost de bal oer. Prima mogelijkheid voor de topscutter van Volendam. Turk, slordig, verspeelt hem aan Jack Tuyp. En Tuyp, maar de goede actie. Verskaft hem zelfs wat ruimte voor het schot, wat jocht op Bizot aangeeft. Maar kan weer dus waskogen aan het begin van de tweede helft. Volendam op jacht naar de leaguemaker. Lindenberg. Weer naar Tuyp. Handig voorbij Leon Heese. En weer is het Bizot die in het paas zit. Het is een keeper die punten pakt van zijn ploeg. Marco Bizot. Dominique van Dijk. Inbracht terug Gert Kruis. Dus het maar bakken naar onderen komt in Volendam. Bizot, wat dochter, hij helpt Kramer onderuit. Is dit een pengel voor Volendam? Nee, Blom jouwt Giel om Kramer voor een zwalbe. En daarmee Cambuur net klaaien, want dit hier ook wel oorzoek pakken kind. Bizot rekt de bal net en Kramer wol. Geluk dus voor Bizot. Heese en dan in de rondte achter de verdediging van Volendam dat alle risico's neemt. Sander van der Heijden. Bakker is mooi opkwam. Is dit de beslissing? Bakker, ja, 3-1 voor Cambuur. De Leeuwter steen onder druk, maar counter hier naar een rommere vastsprong. Erik Bakker maakt zijn tweede van de wedstrijd op onja van Sander van der Heijden. Van der Heijden ramt de bal op goed geluk naar Farenta. En dan pikt Dissels de bal daarop. En dan is het wachten op de ontsluiting die er komt vanuit het middenveld bij Cambuur. In de oren van Erik Bakker, zijn tweede van de wedstrijd, jawel! 4-1 naar de definitieve beslissing. Dissels behoudt het oersjoch en Bakker maakt het prima aan. En dan vanzelfs de blitzkip op de bank bij Cambuur. Maar het is een mooie rommeloerwinning op Volendam.